Tegen dank u. Jeroen Gebben houdt op als burgemeester van de gemeente Tietjekstra-Diel. Hij maakt de oerstap naar de veiligheidsregio Friesland, dat hij algemeen directeur veiligens en algemeen commandant van de brandwacht Friesland wordt. Directeur veiligheid die komt net elke dag voorbij. Dus toen die vacature beschikbaar kwam, wie ik tegen op tijd, ik denk, dit is voor mij. Gebben begint op 1 maart 2024 om zijn nieuwe functie. Hij wie 8 jaar burgemeester van Tietjekstra-Diel. En afschiet nemen je daarom toch wel met pine in het hart. De gemeente Tietjekstra is gewoon een van de mooiste gemeenten van Friesland. En waar ik de tegen naar mijn zin ha en hoorn ha. Je bent toch borgerheid en je hebt contact met een meerskip. En lief en leed deel je daar. En dat loopt me het meeste bij. De joerdijstige burgemeester zet zich tot die tijd nog in voor de gemeente. Maar hij had al wel een duidelijk doel voor eigen wat hij bereiken wil bij de veiligheidsregio. Verder opbouwen in de professionele organisatie Tieter als Tiet. En we zullen echt een aantal uitdagingscommissies nog op het paard. Hokker, dat weten we nog niet correct. Maar daar wil ik graag mee opbouwen.